Een week na de bron is het nog hield een triest gezicht. Van de loods en alles wat erin ziet is niet bewaren bleun. Dit is een van de snijmachines wat, tenminste van wat er oorbleun is. Het is alleen nog maar de ijzer meer, van wrongen staal. Ik het nou zo maar zeggen. Het is echt. Nou ja, dat is juist het. Hier zit een, daar zit een. Achter in de lood zit nog een. De oorzaak van de bron is nog net duidelijk. Daar wordt nog onderzoek naar dien. Maar voor de ruitsnijerij ziet het er beter uit. Er is hulp van collega Ale Stoker uit Tietjerk. Ze zijn aan de gang. Goed, mooi dat je dat jaren. Dat je de machine jaren, dat je de motor jaren, zeg maar zeggen. Ja. De ruitvelden liggen er goed bij. En het werk zit je mooi op. Stoker twijfelen net lang doet hem om hulp vragen waar. Ik had benaderd door broer 2 januari. Die zei, heeft het al gehad? Denk ik, ja, hij zei, dat klopt. Al het pand is uitbrand, maar de machine, alle machines met waar je kist dus helpen. Nou ja, ik zei, dan kan je beter in de hinderreis komen. Dan wat langere dagen, meintje. Dan aan het einde te was hij. In totaal moet er zo'n 150 bunder meer worden, red je hem dat op? Nou, ik rijd het zelf net op. Wij zo zien in 14 dagen er mooi wat aankrijgen. En dan moet ik zelf ook zien hoe het met mijn eigen planning uitkomt. Dus, maar wat er oud is er oud. Dus zo simpel gaat het. Van Roosma budget het inhieren van collega Stoker een extra kostenpost. Maar dat kan net oors en het bedrijf draait goed. Roosma is vooral blij dat er weer Scott in de zaak zit. Ik heb er vertrouwen in. En dat moet ik, want met een pak en del zitten gaan, dan, ja, dat doogt ik net. Nee,